Het blode gutst nog steeds over de stenen van de Palatine, toen de soldaten van de Praetoria ans, guard het verminkte lichaam door de straten van Rome sleepten. Het was maar 22 na krichte, in wat overblief van de meest controversiële keizer uit de Romans geschiedenis, zoals menselijk afval in de Tiber worden gegooid. Maar dit was niet alleen de dood van een heerser, het was het brutale einde van een seksuele revolutie die de fundamenten van de antieke wereld had doen wankelen. De jongeman die het had gewaagd Rome tot een podium van zijn eigen identiteit te maken, zou de hoogste prijs betalen die een sterveling kan betalen, en zijn castratie zou slechts het eerste act van een wraak zijn die millennia zou duren. 4 jaar eerder, in de dorre landen van Syrië, danste een tiener met houtblond haar en doordringende ogen rond het altaar van Heliogabalus, de zwarte zonnecode van Emesa. Varius Avitus Bassianus, bekend bij de Romen als Heliogabalus, bezat een bijna vrouwelijke schoonheid die hele menigten hypnotiseerde. Op 14-jarige leeftijd was zijn huid gepolijst alabast, bewogen zijn lichaam als zijde in de wind, en wanneer hij heilige gezangen zong, weerklonk zijn stem met een zuiverheid die veteranen deed huilen zonder te begrijpen waarom. Hij was de hoge priester van de meest vereerde tempel in het oosten, en zijn grootmoeder, Julia Maisa, wist dat deze etherische jongeman het bloed van de Severi in zijn aderen droeg, de keizerlijke lijn die Rome regeerde. De samenzwering begon in nachtelijke gefluister in de geparfumeerde vertrekken van Maisa, met rode was verzegelde brieven reisden in het geheim naar de legioenen, die aan de Syrische grens gelegerd waren, met beloften van hout en macht. De soldaten waren moe van keizer Caracalla, 2 jaar eerder vermoord, en van zijn opvolger Macrinus, die hun soldaten had gekort en hun tradities had veracht. Toen ze de jonge Heliogabalus voor het eerst zagen, te paard op een wit paard en gekleed in purperen zijden kleding, die schitterden in de woestijnzon, zweerden velen dat ze Apollo zelf hadden gezien, neergedaald op aarde. Dit is de ware keizer, schreeuwden de legioenen, en op een meiavond in verpert nees het 8 na Kert riepen ze de jongen, die Rome nauwelijks kende, uit tot keizer. De reis naar de hoofdstad was een triomfantelijke optocht die sporen van parfum en bloed achterliet. Heliogabalus reisde in een houten draagstoel, omringd door Syrische eunuchs die melodieuze fluiten speelden en zeldzame wierookten. Zijn kleding veranderde 3 keer per dag, karmozijnrode zijden tuniken geborduurd met gouden draden, purperen mantels die het zonlicht leken te vangen, sandalen ingelegd met parels uit de Indische Oceaan. Toen zijn troepen Macrinus definitief versloegen in de slag bij Antiochië, toonde de tiener geen enkele emotie. Hij observeerde de lichamen die over het slagveld verspreid lagen met de afstandelijke nieuwsgierigheid van iemand die verwelkte bloemen bekijkt, en keerde vervolgens terug naar zijn tent om zich te baden in geparfumeerd water met Perzische rozen. Rome ontving hem met een mix van fascinatie en afschuw. Nooit eerder was een zo jonge keizer op de troon gekomen, en zeker nooit en met zo'n bijzondere verschijning. Heliogabalus reed de stad binnen in een wagen getrokken door witte paarden, zijn gezicht geschminkt met Oosterse cosmetica, die zijn ogen lieten schitteren als smaragden. Hij droeg een houten diadeem in plaats van de traditionele keizerskroon, en zijn vingers waren beladen met ringen met edelstenen die regenbogen reflecteerden op de marmeren muren. Het Romeinse volk, gewend aan militaire keizers met volle baarden en oorlogswonden, fluisterde onrustig bij het zien van deze androgone figuur, die meer leek op een Oosterse godin dan op een Romeinse generaal. Op de Palatijn begon de jonge keizer een transformatie die Rome onherkenbaar zou maken. Hij liet de heilige zwarte steen van Heliogabalus uit Syrië transporteren, een meteoriet die de Eemsenen vereerden als de zon zelf, en bouwde er de meest weelderige tempel voor die de stad ooit had gekend. Duizenden slaven werkten dag en nacht aan het oprichten van kolommen van zwart porfier,
muren bekleed met massief goud en hangende tuinen, waar exotische planten bloeiden, aangevoerd uit de uithoeken van het rijk. De lucht rond de tempel was altijd doordrongen van mirre, kaneel en sandelhout, waardoor een sfeer ontstond die bezoekers transporteerde naar de mysterieuze hoven van het oosten, maar het was in de privévertrekken van de keizer dat de ware stille revolutie plaatsvond. Heliogabalus was hevig verliefd geworden op Heracles, in blonde wagen menner uit Caria, wiens gespierde lichaam en brutale glimlach het keizerlijke hart volledig hadden veroverd. De jonge keizer, die zich publiekelijk had laten trouwen met een heilige Vestaalse maagd in een ceremonie die heel Rome had geschokt, gedroeg zich in het geheim als de onderdanige echtgenote van deze blauwogige gladiator. Slaven waren getuigen van scènes die ze nooit durfden te herhalen. De keizer van de wereld knielde aan de voeten van een wagenmenner, smeekte om genegenheid en bood de helft van het rijk aan voor een nacht van liefde. Heracles, laat me voelen hoe een vrouw zich zou moeten voelen, bekende Heliogabalus aan zijn vertrouwde eunuch Ganymedes, volgens fragmenten van brieven die eeuwen later werden gevonden in de keizerlijke archieven. Wanneer hij mij aanraakt, ben ik niet langer keizer. Ik ben gewoon mezelf. Deze woorden, gefluisterd in de geparfumeerde gangen van het paleis, zouden de oren van de Praetoriaanse garde bereiken als gedistilleerd kif. Een Romeinse keizer die zich gedroeg als een vrouw, een keizer die voor een slaaf knielde. De eeuwenoude tradities van de republiek trilden in hun fundamenten. De fysieke transformaties van Heliogabalus werden steeds duidelijker en verontrustender. Hij begon zware make-up te dragen. Egyptische kool rond zijn ogen, roes op zijn wangen, carmine op zijn lippen, wat zijn natuurlijke vrouwelijke schoonheid benadrukte. Zijn wenkbrauwen werden geëpileerd tot perfecte bogen, zijn haar werd gestyled in gedetailleerde vrouwelijke kapsels versierd, met gouden diademen en parels. Hij begon transparante kleding te dragen, die een steeds androgyner lichaam onthulden, volledig onthard en geparfumeerd met oliën, die zijn huid lieten glanzen als gepolijst marmer. De Romeinse senatoren, mannen die waren gehard door oorlogen en gewend waren aan baardige keizers, konden hun walging en ongeloof niet verbergen, toen ze hem zagen voorzitten tijdens de senaatzittingen, gekleed als een Oosterse courtisane. En als je dit verhaal net zo indrukwekkend vindt als het Rome in die tijd was, moet je je abonneren op ons kanaal en het belletje voor meldingen inschakelen. Want verhalen als deze, die laten zien hoe macht, passie en identiteit op schokkende manieren door de geschiedenis heen verweven zijn precies wat we hier elke week delen. Mis de kans niet om andere duistere geheimen te ontdekken die onze wereld hebben gevormd. Jouw abonnement helpt ons om deze diepgaande en meeslepende verhalen te blijven brengen die je nergens anders vindt. De geruchten over het intieme leven van de keizer verspreidden zich als een lopend vuurtje door de stad. Men vertelde dat hij enorme beloningen had aangeboden aan artsen die hem fysiek in een vrouw konden veranderen, zelfs tot het punt dat hij de helft van de keizerlijke rijkdommen beloofde aan wie hem vrouwelijke geslachtsorganen zou geven. Prostituees uit de Subura fluisterden verhalen over de orgieën in het paleis, waar Heliogabalus tientallen mannen ontving terwijl hij de kleding van zijn vrouwen droeg. Gladiatoren vertelden in tavernes hoe de keizer zijn minnaars uitkoos op basis van de grootte van hun geslachtsorganen en hen gouvernementele posities aanbood in ruil voor seksuele gunsten. Heracles, de koetsier die de keizerlijke liefde had veroverd, werd praktisch mede-keizer. Heliogabalus benoemde hem tot Praetoriaanse prefect, schonk hem een fortuin in hout en eikendommen, en noemde hem publiekelijk mijn man. Bij officiële ceremonies liet hij hem naast zich op de troon zitten, waardoor een voormalige slaaf de keizerlijke purper mocht delen. Deze compleet omkering van de Romeinse hiërarchie
in keizer onderdanig aan een koetsier, was de druppel die de emmer deed overlopen voor de aristocratie. Eeuwenoude senatoren, afstammelingen van de stichters van de republiek, zagen hun tradities vertrapt worden door een Syrische tiener, die liever als prostituee dan als legioenscommandant verkleed ging. Het verzet begon met geheime bijeenkomsten in de wijken op de Aventijn. Cassius Dio, de historicus, die de gruwelen van het Heliogabalusche bewind voor het nageslacht zou vastleggen, nam deel aan deze samenzweringen, waar senatoren fluisterden over het herstellen van de Romeinse waardigheid. Dit is geen keizer, mompelde Marcus Flavius, veteraan van de Dacische oorlogen. Het is een afwijking die Rome heeft uitgespuugd om ons te straffen voor onze zonden. De brieven die tussen de samenzweerders werden uitgewisseld, geschreven in code en verstopt in wijnkruiken, spraken over het herstellen van de mannelijkheid op de troon en het reinigen van Rome van het Oosterse vuil. Julia Maisa, de grootmoeder die Heliogabalus aan de macht had gebracht, observeerde met toenemende wanhoop de teleurgang van haar kleinzoon. De vrouw die een van de grootste samenzweringen in de Romeinse geschiedenis had georchestreerd, zag nu haar meesterwerk veranderen in een nachtmerrie. De jongeman die ze uit Syrië had gehaald als redder van de Severaanse dynastie, was alles aan het vernietigen waarvoor ze had gestreden. In wanhopige brieven aan haar andere dochter, Julia Mamaia, bekende Maïsa, ik heb een monster gecreëerd. De jongen die onze lijn zou redden, zal ons begraven in de modder van de schande. Hij punt van king terugkeer werd bereikt toen Heliogabalus publiekelijk zijn voornemen aankondigde om officieel met Hierocles te trouwen in een ceremonie in het Circus Maximus. Het nieuws verspreidde zich door Rome als de pest. Een Romeinse keizer die met een andere man trouwt, het idee op zich, was zo godslasterlijk dat veel burgers weigerden het te geloven. In de tavernes discussieerden gepensioneerde gladiatoren openlijk over het vermoorden van de jonge keizer. In de huizen van de matronen hielden respectabele vrouwen om de zonde die over het rijk viel. Zelfs slaven fluisterden dat de goden Rome zouden straffen voor het tolereren van zo'n gruwel. De Praetoriaanse garde, de militaire elite die had gezworen de keizer met hun leven te beschermen, begon zijn dood te plannen. De prefect Comazon, benoemd door Heliogabalus maar in het geheim verontwaardigd over zijn gedrag, verzamelde de meest gerespecteerde centurions in geheime bijeenkomsten in de kazernes. We hebben gezworen Caesar te beschermen, zei hij, maar dit is geen Caesar. Het is een vermomde vrouw die onze adelaars onteert. De soldaten, brutale mannen gesmeed in decennia van oorlog, konden niet bij dat ze geleid werden door iemand die zich gedroeg als een courtisane in een Oosters bordeel. Het jaar 2017 menio virus, buffna senia spellende tekenen, die zelfs Heliogabalus niet kon negeren. Tijdens een openbaar offer in de tempel van Heliogabalus ontvulden de ingewanden van de dieren voorspellingen van dood en ellende. Syrische waarzegers, speciaal gehaald om de tekenen te interpreteren, werden bleek toen ze de necrotische levers en de harten zagen die door mysterieuze haten waren doorboord. De goden zijn woedend, fluisterden ze tegen elkaar, en de codelijke woede zal vallen over wie de heilige orde heeft beledigd. Heliogabalus weefde de voortekenen weg, met een minachtende beweging, maar getuigen merkten op dat zijn handen trilden toen hij de heilige zwarte steen aanraakte. De jeugdige schoonheid die zijn grootste wapen was geweest, begon te verbleken onder het gewicht van de constante orgieën en het overmatig gebruik van Oosterse cosmetica. Zijn huid voorheen pure alabaster ontwikkelde donkere vlekken veroorzaakt door de giftige zalven die hij dagelijks aanbracht. Zijn ogen die schitterden als smaragden, kregen een koortsige en onstabiele glans die zelfs zijn meest toegewijde minnaars afschrikte. Het androgyne lichaam dat menigten verleidde, begon tekenen van voortijdige achteruitgang te vertonen. Prominente aderen in zijn delicaat handen,
haar dat zijn natuurlijke goden glans verloor, tanden die verkleurden door astronomische excessen. Hierocles, zich realiserend dat de politieke wind was omgeslagen, begon zich discreet terug te trekken van de keizer. De koetsier die eerder smeekte om keizerlijke genegenheden, begon de vertrekken van Heliogabalus te vermijden, met het excuus van administratieve verplichtingen. Wanneer ze elkaar uiteindelijk ontmoetten, was zijn gedrag koud en berekenend, heel anders dan de vurige passie die hun ontmoetingen voorheen kenmerkte. Heliogabalus, wanhopig om de liefde terug te winnen die hij aan het verliezen was, bood hem hele provincies, legers, schatten die gedurende eeuwen van veroveringen waren verzameld, aan. Maar het hart van Hierocles was al naar veiligere territoria gemigreerd. De eenzaamheid van absolute macht begon de keizerlijke geestelijke gezondheid te ondermijnen. Heliogabalus begon alleen in de gangen van het paleis te praten, zich tot onzichtbare gesprekspartners te wenden, alsof het oude vrienden waren. Slaven vonden hem huilend in de tuinen bij zonsopgang, gekleed in slechts een doorschijnende tuniek, namen fluisterend van minnaars, die hem al hadden verlaten. Zijn diet werd onregelmatig, hele dagen zonder te eten gevolgd door orgiastische feesten, waarbij hij exotische lekkernijen at tot hij overgaf. De jonge god die het oosten had verblind, was aan het veranderen in een spook van zichzelf. Julia Maesa, ziende dat haar kleinzoon onverbiddelijk afgleed naar de ondergang, nam de meest pijnlijke beslissing van haar leven. In het geheim begon ze haar andere kleinzoon, Alexianus, zoon van Julia Mamaea, te promoten als een haalbaar alternatief voor de troon. De jongen van slechts 13 jaar bezat alles wat Heliogabalus had verloren, onbetwistbare mannelijkheid, traditioneel, Romeins gedrag, en belangrijker nog, het vermogen om het respect van de legioenen te verwerven. De brieven tussen de twee Julius intensifiëren, plannen smeden voor een overgang die de dynastie zou behouden, maar het verstorende element zou elimineren. De keizerlijke paranoia bereikte pathologische niveaus toen Heliogabalus de familieconspiratie ontdekte. In een woede-aanval die het hele paleis in angst en schrik dompelde, liet hij tientallen bedienden arresteren op verdenking van spionage, folterde hij eunuchen om bekentenissen te ontfutselen over niet bestaande complotten en ging zelfs zo ver dat hij zijn eigen grootmoeder bedreigde met executie wegens verraad. Julia Maesa, de vrouw die keizers had gekroond en afgezet, vond zichzelf gevangene in haar eigen vertrekken, bewaakt door Syrische bewakers, die alleen loyaal waren aan de kleinzoon die ze nu als verloren beschouwde aan de waanzin. De winter van Fonte Helberhessend Fonte Haaf was bijzonder streng in Rome, en de snijdende kou leek de politieke sfeer te weerspiegelen die de stad in zijn greep hield. Heliogabalus, steeds meer geïsoleerd en instabiel, nam een beslissing die zijn lot definitief zou bezegelen. Hij besloot iedereen die zijn macht bedreigde fysiek uit te schakelen, te beginnen met zijn eigen neef Alexianus. Hij gaf de prefect Commazon in het geheim opdracht tot de moord op de jongen, niet wetende dat Commazon zelf al was overgelopen naar de anti-keizerlijke samenzwering. Het nieuws over het plan bereikte de oren van de Praetoriaanse garde, als een goddelijk teken dat het tijd was om te handelen. Een keizer die plannen smeedde om de enige mannelijke erfgenaam van de dynastie te vermoorden, had de laatste grens overschreden die excentriciteit scheidde van verraad aan de Romeinse staat. In de vroege ochtend van even vers en twen, naar Kren, kwamen veteranen centurions bijeen in de kazernes voor de laatste oorlogsraad. Vandaag bevrijden we Rome, verklaarde Marcus Aurelius Severus, afstammeling van de grote filosoof-keizer. Vandaag herstellen we de eer van de keizerlijke adelaars. De dageraad van die noodlottige dag vond Heliogabalus in zijn privévertrekken, zorgvuldig zijn ochtend-make-up aanbrengend voor een gepolijste zilveren spiegel. Zijn handen trilden lichtjes, een gevolg van de drank van de vorige avond of een onbewust voorgevoel van wat komen ging. Hij droeg een purperen zijden toga geborduurd, met gouden draden,
sandalen ingelegd met parels en alle keizerlijke ringen aan zijn vingers. Alsof hij onbewust wist dat dit zijn laatste dag zou zijn, koos hij zijn meest magnifieke kleding, veranderend in een schitterende verschijning van androgyne schoonheid en decadente macht. De Praetorianen marcheerden in gevechtsformatie door de gangen van de Palatijn, hun bezette sandalen echoeden als rouwdrums op het gepolijste marmer. Heliogabalus hoorde hen naderen en voor een moment verloor zijn gesminkte gezicht alle kunstmatige kleur. Heracles, riep hij wanhopig, maar zijn minnaar was de vorige avond al uit de stad gevlucht, met een fortuin aan hout en keizerlijke juwelen. Alleen verraden, verlaten door goden en mensen, zou de jonge keizer zijn lot onder ogen zien met dezelfde eenzaamheid die zijn hele regering had gekenmerkt. Toen de soldaten zijn vertrekken bestormden, probeerde Heliogabalus niet te vluchten. Hij bleef staan voor zijn spiegel, nog een laatste keer de afbeelding aanschouwende die zoveel fascinatie en afschuw had veroorzaakt. Ik ben mooi, mompelde hij tegen zijn spiegelbeeld, altijd mooi geweest. Het waren zijn laatste woorden, voordat de Praetoriaanse zwaarden hem doorboorden. Maar de soldaten waren niet tevreden met een snelle dood. Hun opgekropte woede gedurende 4 jaar vernedering moest op exemplarische wijze gestild worden. Wat er daarna gebeurde, overschreed de grenzen van wraak en trad het terrein van rituele vreedheid binnen. De Praetorianen castreerden de nog levende keizer, rukten de organen uit die bron waren geweest van zoveel schandaal. Heliogabalus schreeuwde met een stem die door het hele paleis weerklonk, niet alleen van fysieke pijn, maar van existentiële afschuw bij het zien van de vernietiging van zijn eigen seksuele identiteit. Terwijl hij doodbloedde, bleven de soldaten zijn lichaam verminken, sneden ze de borsten af die hij had proberen te ontwikkelen met Oosterse zalven, vernielden ze het gezicht dat de halve wereld had verleid. Maar zelfs de dood bracht de jonge keizer geen vrede. Zijn lichaam werd door de straten van Rome gesleept terwijl de menigte het bedekte met uitwerpselen en beledigingen. Kinderen gooiden stenen naar het verscheurde vlees, vrouwen spuugden in zijn misvormde gezicht, mannen schreeuwden obsceniteiten die door de 7 heuvels weerklonken. De macabere stoet eindigde in de Tiber, waar wat er overbleef van de meest controversiële keizer uit de Romeinse geschiedenis werd gegooid in het modderige water als menselijk afval. Zelfs een graf werd hem niet gegund, een straf voor behouden aan landverraders. De damnatio memoriae die volgde was meedogenloos. De naam van Heliogabalus werd van alle openbare inscripties geschrapt, zijn beelden werden vernield, zijn munten werden omgesmolten. De tempel van Heliogabalus werd steen voor steen afgebroken en de heilige zwarte steen werd teruggebracht naar Syrië, alsof het een plaag was die uit Rome moest worden verdreven. Historici kregen de opdracht om zijn regering af te schilderen als een demonische afwijking, een nachtmerrie, waarvan de stad was ontwaakt door middel van zuiverende geweld. Maar misschien was de wreedste wraak de verdraaiing van zijn herinnering door de eeuwen heen. De jongman die alleen, maar zijn identiteit op authentieke wijze wil leven, werd door de officiële geschiedschrijving getransformeerd tot een wellistic monster. Zijn revolutionair poging om de grenzen van gender te doorbreken in de oudheid werd gereduceerd tot seksuele perversie. Zijn oprechte liefde voor Heracles werd een voorbeeld van keizerlijke losbandigheid. De complexiteit van een ziel in conflict met de conventies van zijn tijd werd vereenvoudigd tot een karikatuur van verdorvenheid. 2000 jaar later, terwijl archeologen fragmenten van zijn ware geschiedenis opgraven, beginnen we te begrijpen dat Heliogabalus misschien wel de eerste gedocumenteerde transgender van absolute macht was. Zijn tragedie was niet alleen persoonlijk, maar universeel, dezelfde die wordt geconfronteerd door allen die geboren worden in lichamen, die niet overeenkomen met hun innerlijke identiteit.
In een tijd waarin concepten als genderdysforie nog niet bestonden, vocht hij alleen tegen een wereld die geen woorden had om hem te begrijpen. De zwarte steen van Heliogabalus, teruggeplaatst in zijn tempel in Eemsa, bleef eeuwenlang vereerd worden na de dood van zijn jonge priester. Men zegt dat op nachten met volle maan, reizigers nog steeds echo's horen van melancholieke gezangen uit de ruïnes van het heiligdom. Misschien is het de woestijnwind die fluistert tussen de gebroken zuilen, of misschien is het de ziel van een jongen die de hele wereld durfde te trotseren om zijn waarheid te leven, nog steeds zingend voor zijn God in een taal die Rome nooit heeft begrepen. En zo eindigt het verhaal van de keizer die gecastreerd werd omdat hij van een soldaat hield, niet alleen in leven, maar in het geheugen van de mensheid. Zijn bruut dood door de hand van de Praetorianen was slechts het eerste hoofdstuk van een executie die zich over millennia zou uitstrekken, waarbij elke generatie nieuwe lagen van vooroordelen en misverstanden toevoegde over die jongeman die gewoon geaccepteerd wilde worden, zoals hij was. Heliogabalus stierf 2 keer, eerst toen de Romeinse zwaarden zijn leven wegnamen, daarna toen de geschiedenis zijn menselijkheid uitwiste. En misschien was die tweede dood nog wreder dan de eerste, want ze veroordeelde zijn ziel tot de eeuwigheid van het misverstand, waardoor een universele menselijke tragedie werd veranderd in een loutere historische curiositeit over de excessen van absolute macht.